Je zou deze podcast niet kunnen luisteren zonder echt hypotheekadvies. Echt hypotheekadvies? Ken ik dat terecht van mijn hypotheek? Maar ook voor die verzekeringen. Wie van mijn verzekeringen? Voor hypotheekadvies en voor die verzekeringen. Het complete plaatje. Zeker. En hoe kan ik die vinden dan? Surf naar echthypotheekadvies.nl of klik in de show notes. Goeiedag en welkom bij weer een nieuwe aflevering van de Podquatch. De podcast waar een vriend Tom, Bart en Nout zich metnemen in de zin, onzin en alles ertussenin. Voor nu heb ik genoeg gezeverd. Nu komt de echte Quatsch. Veel plezier. We gaan beginnen. En een hele goeie vrijdag 6 februari, dames en heren, lieve luisteraars. Welkom weer bij een nieuwe aflevering van de Podquatch. En we gaan het dit keer anders doen. Want we hebben twee mensen uit het vak. Twee mensen uit het vastelovensvak. Die ons helemaal gaan metnemen in het leven van de schrijver en van de artiest. Dat zijn natuurlijk Tom en Nout. Welkom Anne. Fijn dat je er zit. Fijn, ja, heel fijn. Dankjewel Bart. Wie is de schrijver? Wie is de artiest? Ik ben de schrijver. Ja. Ik ben de zanger. Ja, dat klopt eigenlijk wel een beetje. Dat klopt eigenlijk wel een beetje. Ja, je kent het weer, ze muien zich al. Stel ik zelf even zeuren, alsjeblieft. We hebben hier aan tafel zitten. Je begint zich maar. Peter Jaspers. Ik heb liedjes geschreven. Kom wel dadelijk op truc. Ja, dat is Dat is zo en ook allemaal. het liedjes wat uiteindelijk de finale hebben gehaald. Once Personality. Ja, dat is zo. En ik ben Katja Hans. En ik maak die liedjes af en toe zingen. Die heer geschreven heeft. En, Dankertjes. En Chris, hoe zeg je? Chris is dan de beste of Chris is dan de... nee, ik moet zeggen, we hebben altijd een leuke samenwerking. En hartstikke chic dat ik op die podia heb mag staan. En nog steeds op heel veel podia mag staan. Dus, Zeker. met die schoon liedjes, wat ik hè? Nou, hartelijk welkom. We gaan het hebben over de vastelavondsmuziek. Voornamelijk. Wat dat voor u betekent, wie zich er met begonnen. Weer gewoon ook proberen een duit in het zakje te doen met wat weer allemaal leuke muziek vind je. En, wat weer en vertel ons ook vooral wat je van onze smaak vindt. Zo ook heel erg benieuwd, hè, natuurlijk. Dus zou ik al romaan vliegen. Ja? Helemaal goed. Nou, de duid is uit het sekske. Dan zullen we meteen beginnen, hè? Patrick. Ja. Vertel eens, wat het dich getriggerd om te denken, ik ga liedjes maken. Ja. Dit is mijn ding. Heb ze een keer iets gehuurd of van ze dings? 1965, toen word ik geboren. Met een pa was muzikant vroeger. Met de paplepel dus. Met de paplepel. En uiteindelijk zien we gewoon, voor entertainers, mijn tweelingbroer en ik. En mijn tweelingbroer is wel bekend, denk ik. Ja, vertel eens aan de loeseren wem dat is. Weer weten dat wel. Mijn tweelingbroer, dat is Era Jaspers. En hij is ook bekend als Dieter Koblenz, als Fredje Red, als... wat nog allemaal? De Jasper, wat dit dan nog allemaal? Zichzelf. Zichzelf. Ja. Toch? Oh, Ja, kunnen we dat ook? Ja. Zelf hoeft te zien. Dat is zeldzaam, maar dat Ja, en gebeurt dat dingen wel. van vroeger al gaat cabaretje dingen met en gaat kwartje en En uiteindelijk... Rolsen van het een en de ander. Nou, bleek dat ik wel een redelijke connectie had met pen en papier. En dan gaat gedies geschreven en uiteindelijk weer gediesjes weer liedjes. En dan komt ze het melodiekjes tegen of die verzint ze zelf. Ja, dan rolt ze dan is het, soms is het serieus, weet je wel. Als voor Katja was, dan moest een LVK aan. Dan kan ze geen onzin schrijven. Maar dat kent toch wel? Maar ik heb ook liedjes geschreven waarvan ze denkt van, ze bleef het zal niet goed. Dat zijn de leukste. Ja, dat weet ik nog wel. Dat zijn de leukste. Trouwens, daar hebben we wel. Dat is heel wel. Die denken wel dat hij het Daar hebben we vuur, wel de soepkoel met gehaald. Met den onzin. Ja, dat is wel leuk. Als je komt wel de stad doet. Ja. De zoekkoel mag je de stad wel uit. Ja. En voor dich, Katja. Ja, dat gaat ook al een jaren terug natuurlijk ook Uiteraard. wel. Als Maastrichts kind met de paplepel ingekregen als kind al in de optocht met mijn ouders en familie. En in de café dansen op het buffet bij mijn noenk. En met zingen is dat eigenlijk een beetje met een grap gekomen. Tot ik wel al heel lang een dameszitting presenteerde. En toen voor de grap had gedacht van, ik ga eens met een liedje openen. En toen heb ik dat samen met Fabrizio, kennen we allemaal wel, heb ik die toen geproduceerd. Dat is van gehoord, ja. En dan komt van een grapje. En dan ook bij de dameszitting in de deur op de neven. En dan nog te neven. En dan daarna denk ze, maak nog maar een liedje. Dus hebben we nog een paar liedjes gemaakt. En is het eigenlijk heel langzaam gegroeid van 2008
tot ik in 2014 voor de eerste keer in het LVK meedeed en meteen derde wordt. Ja, en dan wordt het gaat serieuzer. Dus gaat serieuzer in de vorm van, voor mij is het wel altijd carnaval gebleven. Ja. Dat is het allerbelangrijkste, Ja. toch? Want vooral niet te serieus Ja. gaan weer in dat opzicht. Dat ze allerlei dingen moest gaan doen waar zeker helemaal geen zin in hebben. Nee, weet je, wat Patrick wel bedoelt van, dus wordt het serieuzer als ze voor Katja schrijft, is denk ik wel tot de liedjes bij mij moeten passen. En het is een heel ander type liedje voor een vrouw alleen. Als voor 12 man lui alleen op een bühne. Dat is wel gaat anders dan wat ze overbrengt. En ook wel wat de lui accepteren, zal het dat ook wel. Dus dat is wat er bedoelt met het moet gaat serieuzer zien. Al ken ik me de eerste keer, het eerste liedje wat Stieg voor me gemaakt heeft. Ja, weet kijk, ze dit dan willen nog? we hebben. Dit willen we hebben. Dat met Bartje Storkje. En we zitten bij hem. En we zitten bij hem in de woonkamer. Ja. We gingen het erover hebben wat gewoon voor doen. En hier ene hoorde op de trom, de andere ging op de piano. En ik danste door de kamer. En zo kom met me met. Weet ze nog? Nou, Toen hebben we het toch is een stukje gelachen. genuanceerder. Oh, houd er Maar op. dan komt de hele verhaal. Katja vroeg hem, wie kind ze me een liedje schrijven? Heb ze daar zin in? En hij zei, ja, dat wil ik wel Liever doen. niet, maar- Ja, dat wil wel doen. Maar op een gegeven moment bleek, ja, bellen, hupstal gaat. Ze, ja, zit de goeie weer. Maar ik word nog nergens op gelost. De leugeneer. De leugeneer. En toen op een gegeven moment bleek, ja, nou, je kinderen van vrijdag naar de touw komen en niet. Kut. Ja, Maar dat kinderprincipe. Dienstdruk. zag goed gedrukt. En ik, ja, tuurlijk. Ja, voorzien onderweg. Ik ben een papier. En Bart, wat een stap voor een onzin. Ik zit er maar dat, dan zie je, dat is eigenlijk niet wat ik normaal zing. Maar ja, ach, het klinkt wel grappig. Ja, toch maar ingeschreven. En met dus draaien. Toen de nou, achtste ja, we hebben gewonnen. wel gelachen. Van Afrika. Ja. Maar dit is de schoen wel geworden. Je zit daar wel... Jawel, is maar dit is ja. wat kom mee. Ja, nou. Oh, dat is... Ja, Vanuit, en ligt er niet te stinken in de bed? Ja. Kwats. Doe je dirt in de Maar kun je thuis, je gaat de nippen voorstellen, met de een vlees. blijven die energiebumpjes samen. Dat Ja. wel echt... Daarna hebben we vooral met de stwieën daar gaan gewerkt. Maar Ja. dat een van die eerste en met dus draaien, dat was echt gekke hoesgek. Dat is niet normaal. Heeft Patrick al wel eens gaat geschreven voor dich, dat ze dacht, ja, nee. Patrick, Ja, deze. Oh ja, ze hebben gewoon wel eens een keer gebeld van ja, pa, hij weet het niet bij. Ja, dan schaf ik het bij. Want ze hadden niet alles om Ja, meteen ja. raak te zien. Nee, over het algemeen hebben we samen een idee en dan een thema of een zin of die dan gaat Pat daarmee aan de slag en dan kun je gaat drukken en dan komt er weer een reactie op en dan wordt dat een beetje weggeschaafd en dan ja, dan stoet komt geen op. het meestal wel goed. En de melodieën komen van nog allebei dan. Ja, en meestal het is doen de we zijn melodie melodie. van Pat, ja. Ik ken geen noot schrijven. Ja. Dat zijn de beste schrijvers. Ik kan zo niet lezen, ze komen in de hoes niet. Op Maar de dan heb vul. ik geen met een Op de vul. kop en dan heb ik een telefoon en dan zing ik dat in en dan heb ik en dan denk ik van, hé, dat is wel catchy. En die moet je eigenlijk eens huren, die demo's. Dan krijg je wat, dat is al het Jawel, leukste. die wil ik wel eens huren. Jawel. Nee, die Zeg zijn maar alleen door. voor rust. Dat is Nee, waar. nee, Jawel, die dat zijn alleen je Oh, voor je de heet het op de telefoon kan versie bouwen. wel. Nee. Zal ik even laten huren Dan wat kregen we de nieuwe LVK-liedjes Eerlijk. van 2027. geen Volgend idee. jaar. Komen de Maar ik weet niet previews. of dit pak. Maar ik dacht altijd dat Katja eerst een mislukte voetbalcarrière had gehad. Echt hoor? Ja, Ja, Hans ja altijd natuurlijk. Hans. Ja, altijd Hans, ja. Maar ik kan niet zo zeggen, ja. En dat ook nog, ja. Ik ben zo wel gewend inmiddels. Ja, inderdaad. Oh, dat was niet origineel. Ja, wat heb ik geen? Oh, Ik weet niet, ook ik denk niet, hoe ja. En penalty en Katja van de dropjes natuurlijk. En de klassiekers. Nee, joh. De komt nu Christus. in de Ik weet niet memo wat van ik Patrick heb Jaspers. gehad. Ik ga En gewoon eens wat op ze duien. nu. Maar zingt ze dat dan zelf in, een melodietje? Ja. Ja, dat is dan zo met zo op. Opname 49, 13 december 24. Oei, oei. Hatsa. Geen idee. Wat ga ze nu doen? Weet je niet? Ah, de veugel. Ik denk niet dat hij gaat ingezongen heeft werden. Dit is het niet. We worden de liefst... Kom, wel wat dadelijk. Was ik wel. Wat hij dadelijk. Gewoon schemelijke dingen. Oh, wacht, opkomen, dat is ja. dit nu. Dat staat erop erbij, maar dat hebben we nu Ik weet wel, wat een misère in de volière. Ja, dat is wel een leuke titel, hè. moet even copyright. roeren. Ja, we zetten hem erop. Maar we hebben door dat LVK wel hier voor leuke Hoppakee, dat kunnen we momenten redden. 46. Ja. Let op. Nu is dat. Als de bleetjes aan de boom weer op een neus van kleur verscheten, van bont en blauw naar rood, geel, groen afvallend op de grond, dan is het tijd om weer van alle gekte te genieten.
En met z'n allen pronken in de skiweppels te stoom. Nou, dat bijvoorbeeld. Zo krijg je dat. Ja. Maar ik dacht eigenlijk tot nu zo gekomen is. Ik zo blauw en dan loop ik met mijn hond en stap ik in de stroom. Maar dat is het niet geworden. Dus dit is gewoon... Dat was niet al voor, was dat. Nou had ik daarvoor, ja. Maar zo is ook het liedje samen met die broer in Maastricht toch ontstaan. Van een jaar daarvoor dat ze dat in de kop had. Het is 2 jaar toch? terug. Hè? Toen woont er voor in Maastricht. Ja. Toen leef ik vanuit de stad. Op vastenavonds dinsdag. Ja, waar alles. Waar Mosby van afgaan. Ja. En Jank en de tranen met tuin. Jank ik met carnaval. Daarom jank zich met carnaval, ja. En toen liep ik over de Bosstraat richting de auto. En toen had ik in mijn kop. In Maastricht, zie verdrijden. En ik, dat is best wel grappig. En toen heb ik dat ingezongen. En toen heb ik toegekomen, heb ik dat geschreven. Ik ben niets meer eraan gekomen. Ja. Ja, erop ingeschikt. Ja, en gewonnen. Wie van jullie Nu denkt dat? klinkt het zo simpel. Maar dat is wel dik. Nou, wie van uit doet met, dat is een gooi, want Minstens 2 Dus keer en zus, zijn broer. dus juist wie met LVK. LVK doen dus een kleine 160, 170 met. Die wat inschrijven. Ja. Dan blijven er 60 van over, wat door de vakjury wordt gekozen. Is dat de vakjury of de Ja, maar dan vakjury? heb je die Eerste van de vakje. AWK, nee, die van Maastricht. dat is Maastricht de doet 22 liedjes met. Nee, die hadden dit jaar hadden ze als 29. 29 in zijn, er blijven er 7 van over. En van die 7, die worden dan gezongen op het podium. Dan blijven er 3 van over. En dan we weer opgestumpt. En dan krijg je nog maar 1, 2, 3. En dan was weer dit jaar tweede. Chris ze daar wel normaal applaus. Ook door de route naar voeten. Nee, dat is ja. ook 1, 2, 3 droet. 1, 2, 3 droet. In de muziekgieterij. Dan krijg je inderdaad dat is niet applaus. minder, Maar dan krijg je ook, vooral in Maastricht, krijg je ook wel geroezemoes. Want de ene is het niet meteen zijn tijd gewonnen. En deze Oei, oei, meteen oei. niet. Weet je wel. Ja. Dat is geweldig. 7. Ja. Ja, dat is geniaal. Dat is dus leuk. Ja, nee. Maar we hebben het er net heel even Ja. over gehad, dat 1, 2, 3 droet. Dat is Ja. voor de uitzending hebben we het over gehad. Dat gaat over de steumkeszitting. En de steumkeszitting is carnavalsmaandag in Maastricht. Maar we moeten blauw in Maastricht. En eigenlijk stonden meer lui buiten dan binnen. De lui die binnen stonden, die zien dat dus ook al om 9 uur 's morgens, want anders kunnen ze niet meer binnen. En dan vanaf een uur of 10 begint het zich Het zijn buiten vooral op. die met een slappe sluitspier. Ja, die heel snel. dan naar de wc moeten zien. Want buiten wordt het ook steeds drukker. Alle straten in. Dus Het gewoon. en het is eigenlijk een de zeute invalzitting. Er is wel een programma, maar... Ook wel niet. Jawel, want dat moet wel, want anders, is het niet, anders gaat het tot de 8 uur door of zo. En het is toch wel de bedoeling dat het maar van een uur of 11 tot een uur of half 3 een beetje programma is, want de gemeente is niet zo makkelijk. En dan eigenlijk trouwens ze binnen op, maar ze stonden allemaal eens buiten. Ik ben bijvoorbeeld een keer begonnen met dat ik Guido van de Karkol die presenteerd had. En die zei, Katja, van nummer dingen vervolg Kratja gang op een kraat. En dan, maar dat is steunkezitting. Dus tussen die aspergepiepers, want we stonden eigenlijk altijd allemaal op dezelfde plek, al jaren. Die steen stond bijna gereserveerd voor ons, want anders dan is het geen steunkezitting. Ja, die krat daarop, ik daarop, en toen wordt het kratja. En, ja, maar dat is wel wat de steunkezitting is. En binnen, ja, vertel dich dat, waar wie ze dat binnen doen. Dat is, Ja, dat is dan stond ze op in de bar en dan wordt ze gezongen. En op een gegeven moment gaat ze naar buiten, gaat ze daar wij al zingen. En vinden die lui chic. En het leuke van de steumkeszitting is dat ze daar ook echt van die steumpjes, ja, soort pastei is het dus ze gaat. Dus die maakt ze open en dan lupt hij van een hand. Dus op een gegeven moment gewoon van daar, ja, voorzien, als ze gaat gedronken, dus was al een beetje ballorig. Dus de goes staat over de grond, maar iedereen wat daar lukt, dat is zo spijkerglad, jong. Ja, dat is geweldig. Ja, dat is Daar wil ze nog alles niet zo echt maar in plaats van klappen, want daar begon ze van eigenlijk in plaats van klappen, en ze klappen dan niet. Dat is gewoon zo'n groep en dat is een beetje traditie geworden. Die zingen naar ieder liedje wat ze klaar is. Voor de joeks, Ja. eigenlijk. En nu is het gewoon traditie tot na ieder liedje wordt gezegd 1, 2, 3, droet met in de mieter. Maar als ze dat niet zeggen, is gewoon niet leuk. Dat is wel, Ze moeten dat gewoon doen. Dat is zoiets wat ons tijdens vasteloven Ja, en wat precies. vasteloven natuurlijk ook heel erg kenmerkt. Precies. Ja, en we moeten alleen... Ja, alles begint gewoon klein en leuk. Ja. En op een gegeven moment is het zo succesvol... Ja. Dat het gewoon, ja, die straten die zien gewoon overvol. Ja. Dus ik ben bang dat de gemeente op een gegeven moment gaat zeggen van ja jongens, we moeten dat gewoon offzetten en zo zeker aan Maastricht. En dat gaat niet waar je was kosse krank van. Ja.
Want Ze doen het moeilijk hier. Maar ja, het is nu 21 jaar. Volgend jaar is 2 keer 11. Dus het is een jubileum. Dat wordt er wel volgehouden. Maar het wordt wel heel veel. Als ze zus wie veel lui daar stingen afgelopen jaar met goed weer. Het was me ook zonnige weer. Hè? Dus, Factor 50, joh. Factor 50. En dan doe ik die beurskes. weer in de stad, hè, daar. Zweer met zo'n Goeiedag. beurske in. Zo, Maar ik zou wel zeggen, ook al is het bommetig vol, het is wel heel erg leuk. Maar denk eraan die steenveur, hoor. Dus aspergepiepers katja. Dat staat in de stad, gaat er voor de ratten. Daar bij die krat in de buurt. Ja, bij die Ja, krant. maar je herkent ons in de kost ik goed podcastvlag, dan komen we er wel langs. Ja, dat kost ik bonnen, hè. Denk dan. Maar voor hebben we nog niet Och, genoeg. niet dit jaar, genoeg, hè. nee. Nee, we hebben nog niet Nee, genoeg. dat dacht ik wel. Ik pak hem heel even terug naar een vraagje waar ik aan nog alle mol wil stellen. En dat is uw favoriete vastelavondsliedje. Daar had ze misschien wel kunnen vullen aankomen. En ik zou dan ook graag willen weten waarom dat een favoriete vastelavondsliedje is. Dat wat het wet mocht het Ja, zeggen. ik heb wel een favoriet. En ik heb wel meerdere favoriete carnavalsliedjes. Ik hou bij vastelavond echt van traditionele vastelavondsmuziek. En als ik dan toch als 11 keer deelnemer aan het LVK, dan ben ik nog altijd heel goed op mijn geboortejaar. En dat is van Erzen tot de Moekerhei. En ik denk wel tot dat... Ik denk wel tot dat een van de klassiekers is. Absoluut. Maar ook heel goed uitdraagt wat vastelavond moet zien. Van noord tot zuid, van oost naar west. We moeten het met z'n allen doen. Ja, heel goed. En dat is wel heel actueel. En ik denk dat voor iedereen moet houden. Dus dat is wel een van mijn grote favorieten. Een absolute evergreen. Ja. 79? 74. 74. Oh, dank je. Ben ik geen Sarah? Dan ben ik geen Nee, ik dacht Sarah. dat het 70. Artiest? Wat? Omhoog? Artiest? Oh, goeie. Nee, kom ik niet op. Ja, zeker, maar dat werd... Dit is wel zo'n oja. Dit wordt echt een oja. Ja. Ja, René Annemie. Godverdomme oja. René en nog niet. Maar hebben we dan, Nee. ken ik nu op het scorebord al IJzermokerij 2 zetten? Ja, ik had er eigenlijk 2, hè. Oh, nee, dan pak ik goed, dan pakt u de andere. Voor de, Ligt er hier op tafel? de loesteriërs, maar ook voor de YouTubers. We hebben allemaal LP's op tafel liggen. En daarom had ik die LP metgenomen. Dat is Vastelavond in Limburg. En dat staat op nummer 1 staat Van IJzer tot de Mokerij. Ja. Maar op nummer 3 staat Dan Kallig Plat. Oh, Ja. als ze me versteest, dan kallig plat. Thema Berkens. Precies. Is ook de bom. Dat is dan weer Ja. inderdaad Ja. een bom. Ja. Maar dat vind ik niet alleen wat ze met de vastelavond hebt. Maar gewoon in gans Limburg, het ganse jaar door. Ja. De vibe. Als ze plat tegen een kals, of ze doet Maastricht komt, ze doet echt, uit Remun, uit Venlo, maar niet doet. Verbroederd, hè? Maar als ze mij verstuist, dan kan ik plat tegen dich. Wat zegt ze? Wat bleef? Wat bleef? Als ze mij verstuist, dan kan ik plat tegen dich, man. Nou ja. Ik vind niks zo leuk als dat iemand boete Maastricht wil vertellen. I kut man. En denk ik, wat is het? Het is al kut, hè? Oh, kut, man. Kom nu in Amerika. Kom Ja, Bart, we zijn nu echt. Dat is 3-2, dus dat kan er niet tegen Oh ja, boksen. is toen ook nog Maastricht gegaan. Dan voel ik me wel heel alleen. Ik zit hem al op de kop van de tafel, maar ik voel me heel erg... Ik voel me alleen. A stranger in New York, hè? Ik voel me zo verdomd. Ja. Ongegonnen, maar ja, geen vastelavond. Maar schijnen vast Nee. wat is Stijne dan? Ik wil ook aan twijfelen. Erne is gewoon Carnaval in Maastricht, het liedje van 1946. Nee, carnaval. Oh, die. Oh ja, dat is weer. Deze andere is pak ik vast, hè. Ja, maar daar huurt ze ook een beetje in. Maar nou, het is even niet zo heel gezellig geweest tijdens de oorlog. Hè. Ze zet een zorg opzij en die kind voor de eerste keer de straat op carnaval natuurlijk vieren. Sorry, Ja, ik zo- vind het zo ja, mijn broer. Het is goed aan dat gezicht. Daarom kan ik Het even... is goed aan dat gezicht. Kom maar, Jasper, kom. Ik ken Patrick langer dan vandaag. Laat gaan. Wacht. Alles goed. Alles goed. Ik zeg goed die snoetzak veranderen. Ik denk, oh nee. Niet zo gezellig geweest. Ja, Tom is het nog steeds. Wat hebben ze er gehouden? Echt hoor. Patrick.
We hebben een klein meningsverschil gehad tussen twee regeringen. Ik zit niet te Galileo akkoord en aan de om te Paus. zeggen, nou, dat waren al gezellige momenten. Dat Die is waren dat er is zeker. Ja. Die waren er zeker. Als die er niet waren geweest, hadden we nu eens oorlogskinnetjes gehad. Daarom. Jongens, Galileo en de Paus zijn een misverstandje. Voor de rest is er niks geks gebeurd. Ja, dus ik zal even wegkomen van de oorlog, maar de andere is, maar het komt uit mijn jeugd. Er staat op vastelavond in Maastricht die verzamel-cd. Dat is Us Maastrichter taal van de Oh, Drekker. Maar daar heb ik goede herinneringen aan. Vroeger met papa en mam door de kamer, Polonaise, in de aanloop naar de vastelavond, zeg maar. Dus dat is heel nostalgisch ook. Ja. Ja, zeker. Leuk. Ja, leuk. Maar carnaval. Fijn. Ja. Ja. Ja, ik van mij, maar dat is tot ik met de gooien. Kijk, dat is Harry Helsel in Maastricht. Dat waren gewoon, dus al vroeger de straatzangers. Ja, dat was gewoon geniaal. Die stonden voor de Vrome Dreesman, stonden die live te zingen. Iedere keer worden die LP's verkocht en noem maar op. En dan zo van, hier zien de zangers van de straat. Maar ja, dat was ook echt met gitaar. Dus dat vond ik hartstikke leuk. En hij heeft ooit een keer samen met Maboule heeft hij een liedje gemaakt. Maastricht is een grote koffie. Dat vind ik echt een topnummer. Maastricht is een grote uit alle kranen luppen beer. Nou ja, ondertussen is Maastricht gewoon een grote vreetent geworden. Dus wie een koffie zo heeft. Ja. Dus zo'n grote koffie is het niet meer. Nee. Maar dat vind ik wel, dat is voor mij wel, en dat zien genoeg Geweldig liedjes. nummer. Maar die oude, ja, die bleef al veel langer hangen. Het is een sneu om te zeggen, maar zo. nou Katja, ik kan ik een simpel vraag stellen. Kent de nummer 2 van de vorig jaar nog? Ja. Nou ja, oké. Dus dat is in ieder geval heel snel met 40. Dat was echt toch nummer 2? Nee, dat is dit jaar. dit Oh, jaar. sorry. Ja. Ja, dan zullen we dan volgend jaar ook Dat vergeten. had ik Ja. wel geweten. Nou, dan zorgen veel wel voor Zelf. niet, want Maar werd ze veel is zelf alles op wel? zingen. Jij wordt nummer 2. Zo interessant Nee. hoor, nee. Ja, Rempet en Boeierste. Nee, dat heb En je dat dus is wel HVK. in. Ja, dat Oh, HVK. Maar sorry. in Maastricht, dan zou je denken dat kent wel. Maar al die oude van vroeger, ik heb die kent ze. alles nog op vinyl, hè. Van 19 en bakkelied ook nog, hè. Zijn oude spullen wat daar uit staat, dan heb ik echt kraken. Let op, ga links op de knap, wacht even. Ja, nu gaat het gebeuren. Maar het is zeuk, ze hebben het al die hier. Ja, dan precies, neem ik er ja. heel even over. Ik twijfel ook enorm tussen twee liedjes. Ik ben wel fan van Wiel Vestjes. Oh ja, ook mooi. Dus ik heb altijd lekker zunken. Ah, dat is ook wel een heel mooi liedje. Dat ja. vind ik een geweldig mooi nummer. In alle kneuterigheid eigenlijk. Maar ik krijg gewoon nog heel goed op goed geamuseerd. Dat vind ik ook een fantastisch vastelavondsliedje. Omdat er ook alles in zit wat fout kan gaan tijdens de vastelavond, maar dat dan toch wel weer leuk is. Dat is wel, ja. Trouwens, als ik dan even boete, vind ik ook Josephine. Vind ik Ja, ook. dat is Josephine, ook ja, leuk. ja. Ja, Oh, dat is echt zeker. geweldig nummer, hè. Mijn vriendin is niet van hier. Die gaat dit jaar voor het eerst met vastelavond vieren. En die hebben we afgelopen weekend een spoedcursus vastelavondsliedjes gegeven. En ik ben begonnen met Josephine. Oh ja, dat is wel Ik echt ben leuk, begonnen, ja. absoluut. Hey, ze wil ze een sla Dat zijn lachen. wel echt de liedjes die... Hij kunt me een bakkelied. Let op. Ja, daar gewoon van. Ja, ik zit meteen in de jaren 30. Ja. Die was wel nog gezellig. Nog net. Ja. Moest ze wel zelf maken. Iedereen is daar content, want het is de tijd van Oh mijn god, wat de stel is niks gedaan. Ja, dat is een vaste lovende Maastricht. Ja, Chic. dat is geniaal. Nou, de bieringen, ja, love it. Dat zijn gewoon teksten die worden nu niet meer verzonnen. Nee, maar dat zijn Maar ook teksten die wat- nu niet meer zo maken, Pat. Weet je wat? Weet ik niet. Ja, Dat is nee, dat gewoon- klopt wel wat ze zegt. Het is allemaal wel een Tegenwoordig is zoveel toch beetje... al een banden gelaagd Ja. dat het gewoon dan niet meer kan. Ja, maar wat kind niet meer. We Ik hoeven vind het ons ook misschien onzin, niet maar meer dat is zelf aankomen. allemaal. Ja, Maar cowboy is en dat een gewoon- Indiaantje en zo. Ja, kom. Is Ja, dat maar niet het wijs hele net even idee wat we teksten moeten en- hebben? Laat hem even. Huh? Is dat niet het hele idee wat vastelavond is? Ja, absoluut. En Ja, als we zeker. dat nu gaan missen... Spot Ja, is dat is vastelavond. nemen normaal. Spot is vastelavond. Dan moeten we voor Als alles we, kunnen nee, dat is spotten. Indiaan mogen. En nee, dat is Chinees. En Mexicaan en Eskimo. Ja. Of als die niet kunnen allemaal. ja, sorry, Ja, ja, maar gewoon eigenlijk... Straks met loopt ze, kneuken, dat ik- Precies. Skiesboer gek. Niet, ik pak 10 water, drink Maar ja, laat gewoon. Ik heb water in een geel jasje. Als iemand schrobbelen wil, pak het gewoon. Gewoon doen. Hey, doe het snel een beetje over de teksten van vroeger. Hè, dat dat zo geweldig is en zo. Dat met liedjes.
Dan ga ik even Pikachu nu beginnen. De vraag kreeg je ook. Oh, Wat is let nu op. eigenlijk een nummer wat ze denkt van, dat hou ik wel hebben. Oh. Dat is is toe willen echt wel een zingen of goeie dat is toe vraag, willen ja. schrijven. Daar wil ik. Ja, dat zien er wel een paar. Dan doet er maar een paar. Dan kennen jullie die wat vastelavondsliedjes willen leren kennen, dit nu gebruiken. Dus doe er maar gewoon ja, een dat is niet paar. per se een vastelavondsliedje, maar wie ik binnenkom, Hoofdvraag. zag ik die plaat wil ik hebben, hè, de vrijbuiters. Ja, die is ook mensen, niet. Maar de vrijbuiters hebben een liedje Geluk. Ja. Geluk geboren. Dat is bij Elske Overal dus. leert het Ja. geluk. Dat vind ik heel schoon. Ik vind Houd me eens vast van Frans Polk. Zou ik Oh, heel ja. graag willen zingen. Ja, dat is een goeie. En als vastelavondsliedje van misschien zeg maar de laatste 20 jaar, Ja. had ik wel heel graag vandaag willen hebben. Oeh, dat is een goeie. Ja. Maar dan Dat wordt ze vind ik wel 12 een jaar lied. later wordt ze dan 2010. door een Hollander gecoverd Ja. met Blikkendag. Maar ja, Ja. wil ze dat... Maar wel met toestemming van, hè? Ja, Ja, zeker. ja. Ja, Ik dat is- ben dat er ook heel aanvuren. trots op. Hè. Nou ja, weet je, ik denk dat is toch gewoon prima. Weet je, dat is wel de muziek die ze gemaakt hebben. Ik weet niet, al zijn liefde en dingen zijn geduid in dat liedje. Als iemand zou komen die wil niet zonder dich in het Nederlands maken, nou, dan zeg ik weer dat ja op. Dat is toch alleen maar prima. Ja, weet ik niet. Dan geeft ze de bankrekeningnummer en dan is het goed, toch? Ja, ik geef daar mijn bankrekening door. Ja, één van u. Er wil niks Ja, even hier is gemaakt. het geschreven, maar ik heb het betaald, dus dan moeten we daar nog even over Dan werd het dan spraken. toch 50-50. Nee, vandaag is een hele goeie. 2010, ja. Stokt er wel met Cobb shows bovenop voor dich. Ja, Jij is er zelf nee, wel dat hebben. vind ik wel een van de, als ik dan zo terugkijk in de laatste Ja, ja. jaren van het LVK, ja. Ik wil even... Nee, we toch gaan het anders anders doen. We gaan nu een noot. u vervels mij. Gewoon Ja, nog ik heb heel daarnet even de vraag al denken. gesteld. Gewoon- Ja, maar u vervels mij toch. Dan gaan we het op. Wanneer dat opletten. Dan gaan we het op. Ja, nee, ja, voor mij, dus niet dat zij zit. Dus kan ik wel veer in de reet steken, maar alweer niet. Terug zie je dan ook wat roet. Ja, maar we hebben het dus gehad over die oude Maastrichtse liedjes. En dat is gewoon heel nostalgisch en daar luisteren ze altijd naar. En ik denk van de laatste 20 jaar ken ik heel weinig van die wat het Maastrichts liedje is geweest. En eigenlijk een paar jaar geleden met In Maastricht vond ik heel goed vangen wat in die oude liedjes zat. Iemand in de Zuidhoek voor me. Het is nog geen carnaval met de moksjanken. Kom Ja, maar. nee, maar zijn nog dat iets is te wel vroeg. zo. De nostalgie en het gevoel, we hebben ze wel gepakt in dat nummer, zeg maar. Ja, Dus ja, nou, dat vind ik heel, ja, dat vind ik echt heel chic. Dus, Nou, wat ik leuker vond aan dat liedje, dat is sowieso boete dat ik het geschreven heb. We hebben vandaag weer ervoor gezorgd dat een stukje nostalgie terugkwam, om toch van dat liedje op single hebben uitgebracht. We hebben voor toestemming moeten vragen van het SMV, samenwerkende Maastrichter Vastelavondsliedje concours is dat dan, de samenwerkende Maastrichter Vastelavondsverenigingen. Die zien eigenlijk eigenaar van het nummer. Waar gaan ze constructie dit jaar worden aan, dus daar hebben we van mij even heen over. Maar ja, toen hebben we gezegd van jongens, je brengt het op CD goed. Is dit jaar trouwens niet meer gebeurd. Maar vinyl. vinyl, Ja. singeltje. En we hebben toen met de nummer 2, ja, hij zag dat niet zo zitten, maar we hebben het ook zelf moeten betalen. Ik zei, ja, luister. En mijn broer had gezegd, ja, dan zit een liedje van mij wel erop. Ik zei, nee, dat gaan we niet doen. Want het is voor de lui echt de nummer 1 en 2 van de vastelavond. Van Maastricht. En toen heb ik gezegd, van, vind je het goed? Als veren betalen, alleen je krijgt er geen roeie voor. Want veer zit in de vuur, dus Ja, niet dat ja, je dan juist. een keer... Ja. Oh, en dat is toen heb ik gezegd, ja, gewoon is A-kantje, prima. B-kantje, Ja. zeg Ik maar. zei, want Ja, ja. je krijgt nu toch ook uw credits. Want de lui draaien u ook, het ligt bij de lui toe. Ja. En over 300 stuks van laten drukken. Ja, die vliegen op een hoop stront. Oh, zo poep, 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 weg. Wat dat bij Douchen Piekepot? verkocht. Ja, Piekepot, ja, ja. ja, dat heb ik gezien. Ja. Ja. En dit jaar gaan we dat weer doen. Dus weten we we te liggen vinden. alweer bij de drukker. Ze hebben ze een iets te grote schegel nu, denk ik nog. Hij is in de kraken. Wie deze? Dus ja, dat is gewoon ideaal. Ja, ik vind dat chic. Plus, tot nog eens iemand gezegd heeft van, Pat, die heeft zoveel geschreven. Kunnen ze dat niet eens een keer op LP zetten, al die liedjes? Ja. Ik zei, ja, ze hadden wel allemaal eens 2 of 3 van maken. we maar beginnen samen. de pelkuur. Ja, in een verzameling. Ja. Ja. Ja, ik ken ze als beginnen met de greatest hits. Kijk wie dat valt. Ja, dan is de greatest hits, dan komt op 1 te staan
Liedje wat door Katja Veerleman is gewonnen. Niet zonder dich? Ja. Want dat wordt door de jury toen destijds ook nummer 1 gezet. En dat is echt heel spontaan ontstaan. Ja, maar als ik dat ook zie bij optredens, hè, ik bedoel, de bewustzijn veerde, dat was trouwens op het schoonste LVK. Wat ik zo op mijn tienen zag. Ja, inderdaad. Een van de schoonste in Ech. Wat echt in die grote tent was. Dat was denk ik ook wel een mega-editie. Met Geniet van het leven van Rampetaan. Maar ook rond tot de allerlaatste Absoluut. run van natuurlijk Spik en Span. Wat een toetswedstrijd had. Maar het was gewoon top georganiseerd. Echt goeie nummers ook. En gewoon just dat dat tiende pap was. Dus ik dacht hem even groeten. Ik heb hem al lang niet meer gezien. Nou, hij heeft dat nu geweten. Dus had ik nu gesolliciteerd. Heb ik nu gesolliciteerd voor het plat. Bij deze. Charles, kom eens even. Oh, Bino. Chef, kom onder de tafel. Maar niet zonder die is wel uitgegroeid tot het nummer wat voor mij mijn bekendste nummer is geworden. Wat lui echt wel verwachten tot ik zing. Wat een beetje mijn slotlied is. Tot boegfilmpjes van krijg. Tot prins en prinsessen op de tafel stonden. We hangen om de lamp. Katja, weet wel. Ja, dat is wel heel erg leuk. Terwijl ik moet wel zeggen, tot wie ik dat schreef, die dagen van, ja, wat zitten die daar boven de lip? Want alles gaat nog oneerbiedig gezegd, maar Maastricht heeft al jaren niet meer gewonnen. Geen Loerter, geen Stum, die vinden het allemaal. Het begint vanaf Elsloofbeek, begint het een beetje te leven. En het wordt eigenlijk oneerbiedig gezegd, is het bekend een Noord-Limburgs vastelavondsliedje concours worden. Ja. Want 9 van de 10 komt van daarboven en dat leeft dat al voor mij. En het is eerlijk gezegd, in mijn ogen, en dat hebben ze me, ik ga niet zeggen wie, maar heeft me al eens een keer iemand gezegd, bij een opnamestudio, ja, het is me een liedjesconcours geworden. Als een vastelavondsliedjesconcours. Het is dus je dacht van, wie kent ze een liedje dan zo beginnen tot ze denkt van, dat is dat zelf moet zingen, ik ga dat niet doen, maar mijn tieners, mijn haren, alles, kruim me je weg van. En toen begon ze te schrijven zo. Met de rug in het gras. Ja, dat is een demo bedoel ik. Dat is hem gewoon. Dat was nummer 4. Dat is ook nummer 4, maar niet zonder die gezag. Met de rug in het gras, de neus in de wind. Confetti dat dwarrelt, rood, geel, groen getint. Een bruiksje met de lokken. Een bruiksje met lokken, serpentien. En dan die lach. En nu zou ik het heel leuk vinden als je zich daarbij bedenkt als tot die 12 maanden de aspergepiepers dit gezongen hadden moeten. Ja, dat is wel. Ja, maar dat is wel wat bedoeling met dat. Wat piste hij onschrijving. Ja, toen kwam de jury die zag van, nummer 1. Ja. Ik ken nog juist een leuk contrast in als die aspergepiepers het zingen. Ja, nee, zo het ding niet als dat. En dat sticht dan zet maar door gaan zingen. Ja, maar dat is goed. Dat kent dan weer wel. Jawel. Ja. Nou, wat bij Luc dat is ook een genomen. nummer, maar dat is niet van de LVK. Dat is wel leuk, ja. Nou, het op zo'n nummer wat stig, dat wil ik graag willen zingen. Maar Katja had hem ook al eigenlijk een beetje voor de vuur weggeveegd. Sorry. Maar dan wordt het inderdaad in echt Rampetamp met Vergeet niet te leven. Dat vind ik hoor van de klassiekers, dat werd zo ook Bart, Tom, werd dat ook. Maar dat vind ik dan weer een beetje het gevoel van... Een moderne klassieker. Ja, precies. Dat zit er weer een beetje in, dat gevoel. In plaats van, gaat ook Boerzij kennen nummer. Maar ja. Dat is ook een moderne klassieker. Dat is geen eigen nummer. Ja, dat klopt. Vergeet niet te leven is wel eigen nummer. Ja, klopt. Ja, voor mij vastelavondsmuziek, maar dat is geen eigen nummer. Nee, dat is toch wel. Ja, als ik met één nummer... Als ik met één nummer de buurt naar je op moet gaan, dan wordt het wiel nakken spuumelke geweest. Oh, ja. En dan denk je... Ik les de jou! En dat is wel mogelijk. Wat lettig. Ja, goed, ja, wiel is helaas niet meer. Hè. Ja, dat kan je doen. Dan moet immers de Bart, er moest wel 3 koppen kleiner werden. Ja, het ronje. Het gaat ronjer. Ja, dat is dus al die stumpbaan. Playbacks. Dat ben ik goed. Het gaat voor wie, kan we eigenlijk zeggen. Bart Sunk, ik playback. Ja. Millie Vanille. We staan nog wel in de coulissen. Met een microfoontje. Ja, nee, dat vind ik nu ook een echt vaste loop. Dat is ook echt leuk, ja. Pumelke. Ja. Hadden we even een ding al? Ja, volgens mij... Doe moest je ook vanuit het schrijversperspectief zien natuurlijk. Hè? Dus ja, het voor mij niet te zingen, maar... er zijn liedjes, die
Die vind ik echt geweldig tot ze geschreven zien. Ook gehoord van mensen van Lex Uiting is gewoon een fantastisch nummer. Nou, het zuur heb ze het dan nu. Ja, maar om tot het... Ja, het zien de lui wat er naar luisteren... Die wat het nummer kunnen maken of kapot kunnen maken. Ja. En dat is heel oneerbiedig. Maar als die Stijze, de huur zijn liedje van Lex Uiting of van Ruben Heijden, maar om een gekloeten nu. Trouwens, Ruben Heijden is ook een fantastisch nummer. Hè? Van de Pelen. Pelenbrand. Ja. Maar dan stonden lui, als die dan te overenthousiast. De Lex. En dan denk ik, oh jongens, alsjeblieft. Ja. Laat Ja. de gooie mensen met rust. Ga verknalt deze gaans liedje. Ja. En dan, en ik moet zeggen, ik heb dingen geschreven voor Erwin. Hè. Dat had ik eigenlijk, maar hier kwam de met. Ja, dan schreef ik de tekst en dan is dat... Welk en, nummer was dat? Ja, dat is... Laat de springen. Laat eens drinken op een leven. Ah ja. Dat is superleuk. Ja. En dan had je gezegd van, oh ja, dat vind ik wel wel... dat vind ik wel eigenlijk... had ik dat ook wel... Maar ja, goed, het is van hem. En er is nog een nummer, dat vind ik ook wel erg groot, dat van eigenlijk vroeger van Sandra en anders is geweest. Ja, vraag het me genoeg even. Kom nu even niet op. Dat is een super vrolijk nummer. Het Ja. begint met zo'n piekeloeken of die van wat. Oké, ja. Ja, dat is een super nummer. Kom, ja, wie het te Maar zeggen. het is hoor. ook wel zo, als ze nu seks zijn, want dat is best wel lastig van, goh, wat voor nummers zou ze willen zingen. Maar ik vind sommige liedjes passen gewoon heel erg goed op de persoon of de groep die het deed. Ja. En daar moesten we wel ook rekening mee houden. Niet ieder liedje is voor iedereen geschikt, weet je wel, of past bij de zijn of wat dan ook. Nee, Ik kan ze alle heel ja. geweldig nummer Doe vinden. ik het Ik bedoel- alleen vandaag niet doen. Nee. Dat begrijp Ah, ik. weet je, Maar even dat- gewoon, het is heel simpel gezegd. Van, Kijk samen met de gebroeders Jaspers, zo of wat dat ken dat kinderen ook, doen. ja. Ja, nou, ik veel. Danske erbij, danske erbij. Nou, dan houden we eens de hersens in. 26 is het wat. In de kader van je Eenmalig jubileum, iets. ja. Eenmalig 27. Hebben ze toch weer consumptiebonnen? Oh, in Weer. deze samenstelling, ja. Maar zullen we op je deze vraag dan maar nooit zuur opschrijven voor dich? Qua tekst en liedje vind ik dat een hartstikke goed liedje. Ja. Alleen ja, het is jammer dat zoveel en iedereen... Het wordt van neuk. Ja, kapot. Het is te goed gelukkig. Nou, je kunt in de café inkomen of ze draaien. En denk je van jongens, alsjeblieft, heb je nu echt geen ander liedje wat goed de box kunt duwen. Ja. Het Dat wordt is goed te zoveel deks gedraaid. geschreven. Ja, maar wij houden van variatie. En omdat we van heel veel verschillende soorten muziek hebben, is het gewoon leuk als de mensen overal het van alles draaien. Ja, niet 100 keer hetzelfde. Het is hetzelfde als toch 10.000 keer met alle respect, maar dat is de kameraadfamie. Dat 10.000 keer naar Jontana moet gaan loeren. Ja. Ja. En overal op het Ja, vaart, prima, want er verdient het centen mee. Ja, tuurlijk. Maar ja. Loer het naar al die affiches. Op een gegeven moment denkt ze van ja, ik ben Moest mooi ik geweest. voorstellen, Ja, ja, moest ik iedere- voorstellen dat ze een bus en toen moest dat iedere keer opnieuw weer gaan doen. Oh. Ja, Zal nou, ik wacht, dat dat eens is geen doen? anders. Hè. Dat is Zeg, ook een anders, zeg want dat dat niet bedoel- Bruce Springsteen. Ja? Dan zegt hij, who the fuck is on the table with TV 11? Ja, Potquatch. de potkwijt. Ja. Ja, dat is dat een is Maar ander dat dat is ze dat wel ze doen. leuk vinden. Ze deze niet voor de centen. Ik heb zelf in een band gezongen. Nou, we hebben echt goede dingen gedaan. Week in, week goed. Ja, dan is het gewoon de werk. Ja, dat is anders. En ik kan me best met hetzelfde liedje amuseren als ik aan de luif van mijn neus zie. Dat. Maar ja, dan zie je Ja, dat dat is zo. waar. Ik ga geen Ja, het namen ganse noemen, jaar, maar er 50 is per een dag. groep. Die hebben gewoon een eigen fanclub. Dus dat maakt niks hoe ze komt iedere week. Altijd dezelfde, ja. Altijd Dat zou dezelfde. gewoon niet leuk vinden. Nee. Dat klopt wel wat Stiek zegt. Dat maakt niks uit dat ze dat iedere dag moest doen. Maar wel met ander leuf op de neus, dan Nee, is die het wel wel. anders. Ja, Ja. Is En dan absoluut is jonger en van, dan is een, ouder. van een nummer dat ze denkt, boah, vandaag eigenlijk niet helemaal geen zin Tuurlijk in. wel. Ja. Maar dat Wat zijn mensen heel handig, dat hebben we niet bij me. standing op de stick. Dat is heel simpel. Als ik ergens geen Nou ja, zin in heb, ik heb ik hem niet Frans bij Steun me. Ik heb het is voor verkeerde mij bandje altijd bij. bro. Voor mij de Frans Steun is altijd bro. Frans zit nog Ahmed, weet je, Ahmed. Ja. Oh, dit zei hoe met de flauwe kooi. Dat gaat het zeggen. Ik kom Frans zijn in Ahmed. Er stond, nee, dat ga ik niet doen. En nu let's wel een zitting. En veel, yeah. En dan denk ik, Ahmed. Dat is er. Ja, geweldig. Had er chic, toch ja. zin in. Ja, ik kan nu weer zeggen, ik wil super, maar nu gedaan. Maar een beetje vanaf. Ja, voor de week van de Het stond het toch wel. Ja, toegezag met Ahmed. Ja, De ja, fans ik zijn ja. ook allemaal hetzelfde natuurlijk. Hè. Ja. We moeten even het stellingkastje er tussendoor Oh, de gooien. stelling. Oh, ja, want ja, ja. Even gaan doen.
wie vliegen we aan dit keer? Ja, Nou, Dick is de host. ik ben dus, de host, dus we hebben alle drie een mening. We kregen alle drie een antwoord op de vraag, de stelling, wat het deze aflevering gaat werden. Nou, en dan is het volgende. Wat is het vastelovend stielke qua muziek, hoe sticht het meeste achterstuis? Zijn dat de klassiekers van vroeger? Makkie, ja. Zijn dat, zeg maar, hoe we het net over rijden, een beetje de Limburgse pop van nu? Of zijn dat klassiekertjes die in een nu jaske werden gestoken? Dus daar wordt een beetje een boem, boem, boem onderkomt. Je Marsmuziek. mag niks zeggen. Je mag niks zeggen. Mag helemaal gaan Ja, zeggen. Helemaal no- de eerste, je nooit. mag wel endorsen, zeg maar. Dus je mag wel zeggen, weer staan achter tegen, weer staan achter al tegen. gezegd, de kind nu niet meer onderhoed. Ik weet het, maar ik moet toch het zeggen. Maar nooit ga ik maar iets. Ja. Ik ga het voor het brede publiek opnemen. Ik ga voor de John Tana's, voor de Fabrizio's. Ik ga voor de niet-klassiekers, maar breed bij het hele publiek. Dus geen originele melodie. Geen originele melodie. Nee. Een soort covers een beetje van bestaande gecoverd. niet-vastelavondsnummers. Precies. Ja. En als de lui het dan met eens zien, wat moeten ze dan doen? Dan moeten ze stemmen op Team Note. Ik sta nog steeds op 0. Nou, Nou, het is Maar dat wil wel zo de populair doen. Als je dat wekelijk. Die denkt, ja, nu ga ik hem eindelijk pakken. Aflevering 6 Hij wil van de van de hatelijke 24e nul eindsprint gezet. ik moet soms kiezen voor het brede publiek. Ja, eigen hakje. Ja, Ik eigen denk hart dat ze het aan tafel gaat minder goed is, wat dat betreft. Ja, dat weet ik wel zeker. Ja, minder gewoon. Stem maar niet, stem maar niet. Maar Iedereen is medium enthousiast. precies. Aan tafel. Maar in het publiek, luisteraars die gewoon Team Note stemmen. Bij deze. En waar kennen ze dan stemmen? Mensen voor Team Tom zijn, sorry. Ja, Team ik sta Tom. voor, dus ik mocht genoeg het heel onpopulair zeggen. Nou ga ik voor de remixen en de shaken DJ's, maar echt maar voor één rijden. Ja? Dan is dat misschien een hele groep jongere generatie, zeg maar, op deze wanstaltige manier toch de klassiekers leert kennen. Dus dat ze de fietsenframes en de bappies en zo. ja. Nou ja, dan maar eerst Dat met ze- een basbeat erachter. En dan later. En dat ze later, Ja, dat ze ja. zo maar weer bij de originele terechtkomen. Bart, ik denk dat is toen Nou, nu al ik- 2 dat neem fans niet van op. maken, maar als- Best Gen Z, stem op Tom. Ja, Gen Z'ers, die zitten allemaal op de Welkom. socials. Ja, Steun dat is maar natuurlijk Team wel. Tom. Maar goed, dan blijft er Had ik maar je al één verteld over. dat ik op het middelbare school werk? Oh, en ik nee. morgen best wel gaat lukken Oh, nee. laten. Zeg dat ze allemaal volgen en dan zegt ze Team Tom. Team Tom. Ja, dan blijft er voor mij gelukkig maar €1. En dat zit het dan, ja, dan moet je voor de klassiekers gewoon. Ja, heel Ja, dat simpel. vindt niemand leuk. Nee, Dat vind ik nemens leuk. De Welskes en dergelijke. Ach, jongens. Wel, Fantastisch. en de Mars. Boekjes. Ja, en dan... Ja. Ja, Pat. Katja, ik weet dat zich dat ook. Ja, die is ook van de Welskes en de Mars, maar een van die nummers van die is ook gewoon met een flinke bas Ja, dat is redelijk geremixed. neu. Oh nee, die best het helemaal. Ja, ja. Ja, is inderdaad, met mijn eerste AVK-nummer is inderdaad door DJ Leopold geremixed. En ja, nou, weet je, ik ben wel voor de Welskes en de Marsjes, want ik vind wel dat traditie carnaval is. Ik ben niet tegen de rest. Ik vind eigenlijk een schöne mix. En dan ja, is misschien een politiek correct allemaal, maar een schöne mix, ook met de Jontana's en ook met de shaking DJ's en gelukkig ook met de Asperge Peoples en Katja, met wel in het traditionele genre zitten, denk ik toch voor een heel schoon breed publiek aanspreken. En dat moet met vastelavond. Want ik vind het ook leuk om in te springen en ik vind het heerlijk om te jonkelen. Tuurlijk. Dus ik ben eigenlijk een goed team Polonaise. Potquatch. Ken je dat? Ja, zeker. Ja. Geef dat maar in de klas maar door. Team Podcast. Ja. Patrick Oga. Ja, dankjewel. Sta nog steeds op 0. Katja staat op 1. Godverdomme. Dat heb ik wel weer zelf gemaakt, maar Patrick heeft wel de puntjes filming op de i gezet. Is Letterlijk. ook Een stamper. Een redelijke stamper van een cover. Dus ja. Dat zit alles in dus. Nonnefot, ja? Ah, we moeten eens even gaan checken dan. Ja, Ja, hebben we we gaan ook gewoon allemaal checken. zien staan, ja. Ja, Moeten we gewoon checken. Dus- En dan fladderen we meteen even door naar de Balig-vaan, man. Maar dat kent maar één, nee, 3 eigenlijk nu dit keer aan tafel. Ik heb dat wel eens gedaan, dus ik laat het aan de Ja, gasten. nu kennen er 3 aan deze tafel dat die al goed aankondigen. We gaan naar de... De balig van man. En ik heb begrepen dat Stig Patrick daar iets over kent vertellen.
nu gaat me helemaal kapot scheten ergens, denk ik. Meet hij aan de taal. Zijn niet. Nee. Ahmed. Gewoon, jaren geleden, een paar jaar geleden, met de vastelavond, iedereen zo tijd, wie gewinnen wat. En op een gegeven moment in een bekende café in Maastricht, de Duke. En had ze gezegd van, joh, ik weet het niet, ik ga er niet redden. Ik zal die naar boven toe, want boven is de wc. En hij staat even goed op de pot gezet. En op een gegeven moment bleek iedereen, dat is veel allemaal nog hoesto en weg en alles. En een dag daarna, vastelavond, dinsdag gelukkig dat dat was, morgens vroeg, komt de potsvrouw. Die deed daar de deur open en ligt daar in met de broek op zijn knieën. Kijk, ik had de ganse dag zo heel onder hoed, kijk, met zijn wermen tussen zijn benen. En die dacht, shit, maar een palenfijn. Ik had gewoon die potsvrouw willen zien. Dat was rug geweest, kijk. Normaal gesproken zou je denken, ja, dan hield ze de mond. Maar ja, dat ging niet, want die potsvrouw die aan vertelde. En zelf vond er het ook wel komiek. Dus zei ik, ja, kutje, betaal ja, helemaal, ja. Ik ben maar naar de hoes gegaan. En dan gewoon van maar wat door, hè. Helemaal echt, jong. En hij zei, ja, ik kan niet zeggen wie het is. Wat ik Nee. Paardenwagen. Nee, dat is echt. Oh man, ja, straks is alles weg, is ze zeker wie het is. Ja. Dat is wel zo gek, dat is dat even kut, man. Ja, dan doet toch gewoon een beetje dat ze denkt van, oh, wat ze. Ja, dat is chic. Ja, En die wat bij de kanonnen in Maastricht met de carnaval stond hij aan de kant. Zie ik dat nu goed eens in aan het zoomen. En dan stond er als twee peertjes te rijden tegen die kanonnen op. Ja, dat is vorig jaar geweest. Ja. En dan is Gaas Maastricht gewoon. Ja, gennen wij weer eens geweest. Met vader is het gewoon tweede gang. Tegen die moer op. Dat is die bevestigingswerk. Maar dat was ook binnen een oor of zo rond volgens mij. Ja, iedereen deed dat via poep, poep. Nee. Dat ging echt. Dan is het Ik denk dat gewoon twee met zo'n balk voor als ik heb gelopen. Ik denk dat ze geëmigreerd zien of zo. Ja. Oh. Ik denk het wel. Ja. Gemigreerd nou bij. Dan denk ik, heerlijk. jong, de kind echt zoveel van elkaar kregen, maar dat gek. Ja. De tijd van de telefoontjes is dat natuurlijk niet meer zo. Ja, wel hilarisch. Ze jeuk, heb ze moesten kratsen. Ja, dat. Hele mooi om het af te sluiten. Want we zijn al aan het einde van de uitzending. Zo, dat ging wel snel. Godverdomme mooi. Maar we gaan er niet uit voordat we van iedereen een tip hebben gekregen voor de vastelavond. Denk je aan gangtaal her? Ja, we hebben stumpjeszitting natuurlijk al gezegd. Ja, en ik moet eerlijk zeggen, ik moet een beek. Oh, leuk. Dus Dan moet ik zingen op zondag. De lichtjestoet. de leesstoet ja. is gewoon echt superleuk. Het beek was eigenlijk een beetje op sterven naar dood. Ja. Want iedereen gaat naar Maastricht. Dat is met in ieder geval. Het zijn wel eens bleetje dat ze alles nog op de been krijgen. Of ze gaan op wintersport, maar ja, die lui moeten ze gewoon kapot schieten. En dan in een hersenschek. Dat was de tip. Ja, ik ga niet op wintersport. Dus, Jawel, lui die niet van vastelavond houden, moeten wel op wintersport. Gewoon beter dat is dat ze stond tussen rijden en carnaval. Precies. Ja, dan moeten ze niet Als er nog niks aan huis toe is, leg tegen de sauna. Dat. Ja. Maar trouwens, die lichtjestoet is leuk. En meteen daarna moeten ze even naar de markt komen op zondag. Ja, kaarten, dan moeten ze kaarten verkopen. Ja, moeten ze kopen. En bekopen. Ja, maar ja, dan moeten de artiesten het allemaal weer zien. Ja, hartstikke chique liedjes. Lichtstoetbeek. Vind ze altijd. Overal keer. Ja, die hebben gewoon 2 dagen hebben die programma daar, dus top man. En dan zie je katje op de zon. Onder andere. Ja, Op het krijtje. Ja, de huurster in ieder geval. Katje. Ja. ja, superleuk. Leeggestoet. Wat we plat houden. Ja. Ja, wat is nog een goede tip? Ja, weet je, ik denk gewoon vooral lekker dich amuseren en zichzelf zien. Nee, als we het dan even algemeen De woord is zo politiek correct. Eerder Oh, ja. gezegd. Nee, maar je moet niet zeggen, we hebben steunkezitting al algemeen. gezegd. En trouwens, Steens is in Maastricht zo leuk met de harmoniekjes als Zo het leuk. goed weer is. Ja. Is altijd leuk. Ja, en die gaan ook in de eigen deuren. Oh. Dus, Vergeet de aspergepiepers zitting op oh de ja, ook zaterdagavond. erg leuk. Daar Vind moet je je voor een eigenlijk piekenbord? De grootste chaos wat het geeft. Ah ja, Kan ik vertel vertellen? dan nog maar even over. Maar Vooral dan ook echt. verlengen we hem even. Ja.
trieste programma. Dus Ja, gewoon, alweer dat was echt- artiesten, ja. Ja, artiesten, ja. Ja. Het is, kijk, actrice. Ja, Kind Katja, zal ik het hoor, zeggen. Ik ook, ja, ik ook. Ik ben dit jaar, ik heb even, ja, ik heb even zeggen, dit jaar ben ik er wel weer. Ja, dit is gewoon echt gezellig. Gewoon echt goed gek. Gewoon de wereldster, bijvoorbeeld Diego Lennarts. Ja, die dat kent is iedereen. echt- Ja. Maar we hebben ook dit toen gehad van, wie had dat nog alweer? Oh ja, laten we eerlijk zien dat je aan het succes van Jerome Gielissen. Ja, daar hebben we voor gezorgd. We lopen met z'n Ja. allen. Ja, dat is Is het wel top bij begonnen? de, dat is wel bij de Asperge Ja. Peoples is Is dat nog begonnen, ieder, is ja. eigenlijk Ja. nog Ja, ieder toen is in de begoost. kickstart gehad. Ja. Ja, dit is eigenlijk nog ieder begoost als Gerard Superstar. Serieus. Ja. Nee, Ja, ja, dat is een ja. En toen ging er nog playback en ieders draaide zo'n cd met en dan kon ze zo met draaien. Dus dan stond dat, ging aan met zingen en dan kan het geen goed dat dat veel sneller begon ze te draaien. Ja, zo'n dat dun was zaakje helemaal zien het helemaal knal. Die heb ik dat ook is een ook leuk. keer zien schellen op een broer omdat er de Duitse stick bij zich had in plaats van de Maastrichtse nummers. Ze wou rock playback en alles in het Duits. Dat van En de minder Maastrichtse- Ja, gezelligheid. maar hey, luister, als die ieder leedje in 7 verschillende talen opneemt, tot hij zo'n Kent ze wereldster wel is. eens de verkeerde stick hebben ze de van hoe verkeerde het met taal nummer. bij Ja, zich. ja, Ja. precies. Als Chinees kijkt, begint ze te zingen. En voordat ze mensen zetten ze een telefoon op. En je kan meneer, Van rechts naar links. zo'n Uber voorbij gaan. Ja, weet je, ik heb besteld krijgen. En die tuurt al het eten. Ja, zo betaal even. joh. Ja, Maar ik krijg even nog af te 40 ronden. Oh, ja. Asperge People Sitting is op de Op de zaterdag zaterdag, voor ja. Ja. Je lijkt 4 voor een piekepot, moest ze daar zien, anders komt ze niet meer binnen. Ja, dat Is dat free toegankelijk? Ja. Ja, die komt al typ wel in. Maar dan moet ze een beetje duien en schravelen. Dan En zijn doen. ze tempelen, dus heb ik En dus, dat is wel. Ja, dan komt ze al typ binnen. Ja, want dat zien dezelfde mutsen, dus ze zien het verschil niet. Ja, die Beetje. van ons gaat groter en gaat uitgebreider en We hebben nog steeds flauwekul. even de muts, hè? Ja, ja, we blijven net. Ja, de lui hoog. Oh, oké. Ja. Ja. Maar dat kunnen we dus ook gewoon, als we om 4 daar zien. Dan Zeker, Ah, zeker. leuk. Kom, Ja. je bent van harte uitgenodigd. Ik wil dat. Ik wil kan u echt zelfs al nog jaren. aankondigen op het podium van hij is Rio de Janeiro. En ze zingen het pummelke. hè? Ja. Laat Maar me dat daar kan komen dat. we. En het zingen. Maar dat kan dat. Dan- Ik zou hem erin nou. Ik wil een als voorprogramma. Dan geef ik Ruik te gaan. software En op de Humo. Dat kan ik actrice. je wel vertellen. Die staat dan Heerlijk. Nou, hoe is het meer te vinden met de vastelavond, jongens? Ja, bij de bij de Asperge. En de stumke-setting. Ja. zitting. Soms is het met 2 jaar maar alleen op de keeper af. En dan is er heel makkelijk scoren. Ja. Nee, Nou. ja, het doe ik ook. Dit is officieel geen vastelavond, maar de vrijdag voor de vastelavond in Maastricht. Ambtenarenbal. Even gaat erin te komen. Ja. Niet verkleed komen, dat is meteen de Nee, tip. zeg dat nu niet. Ja, dat is grappig als ze dan wel doen. Ja, dat ziet ons wel die van elkaar krijgen. Ja. Maar de lui die verkleed zien niet Maastricht. Dat zien we Ja, gewoon. dat klopt. Ja, dat klopt. Of scholieren, hè, die kennen dat Ja, wel ja, gas. die Ja, weten oké, dat. maar dat is een... Zit dat ook op de vrijdag, toch? Ja. Scholieren Ja. carnaval, dus, als die doorkomen, ja, dan best ze verkleed. Daar hebben we weer een keer moeten spelen. Bij scholieren carnaval in Sittard. Over marsmuziek gesproken. En we stonden op Hoe gaat dit een nou toe? Pit Beachwood en een Slim Billy Boogie Man. En stond politie en we zien aan het spelen. Ik zeg tegen mijn broer, wat is dit? Ja, dat kan niet woord zien, gek. Als ik een volledig pak met een snurken. Weer zo'n Zo- vlassige snor. Meer Ja, en weer een Tristan team. Minder gezellig. En gezellig. En hij leeft daar gewoon langs de politie. Zeker, Ja, weet zeker. ik. Te marcheren. Ja. Sean Maat. Maar de Sean mensen Maat moesten 4045. Ja, maar dan moest je voorstellen, gek. Zit ze thuis en dan zegt mam, hé jong, gezellige carnaval hè jong. Ja mam, ik ga naar Duits politicus. Ik ga naar Bemeren gedaan. En vervolgens komt ze in de boete, gek. Helemaal, ja, dan loopt ze ook nog langs de bejaardenhuizen. Ze gaat de lui, krijgen een heart attack. Dus meteen alles wat ze aan politie en ambulance dienst nodig is op de mer. Het staat aan de ene kant voor zo'n bejaardenhuis. En dan komt Stieg en dan denkt ze, weet ze wat? Ik ga nog even ongegeneerd wie een zekere Albert Heijn, zal ik maar zeggen. Over de meren paraderen. Ja, maar goed, als je die al niet meer mocht verkleinen als historisch figuur, dan weet je het ook niet meer. Nee, maar dat vind ik ook. Ik ben ook wel eens Napoleon geweest. Ja, weet ze. Dat wordt Zie ook een toch lievertje. wel. Maar ook een lievertje. Nee, Maar die lui die dat hebben Hey. metgemaakt, leven niet meer. Is wel een verschil misschien. Ja, hey. Oh, maar die liever noemen bejaarden Voor mij zit te ook. bejaarden toe, als ze dat toch wel eens gaan doen. Als ze dan toch als gestapel wils. Nee, dat Dan is noem echt- het vooral de minder gezellige Kan club. dat? Ja. Kankt en Cirkel is doorpark. rond. Ja, inderdaad. Kankt en op wintersport. in de park. Is dat toch de Oostenrijk is? Dat is toch niks aan. Even, Oh god.
Maar dat was wel echt, ik heb hoeven gaan van, ja, oké. Nou, dames en heren, bedankt voor het luisteren. En heel hartelijk woord van dank richting Katja en richting Patrick. Hartstikke leuk dat je hier zit geweest. We hebben ons enorm vermaakt en gewoon door vernoemd de loesteren jaar oog. Hoe kennen ze ons vinden, jongens? Dat is Zullen we hem onze even snel doen? vaste afsluiting. Ja, joh. dat TikTok, gewoon. Instagram, Facebook, Spotify, Apple Podcast, iVox, Podimo, iVox. Spanjaarden. Liken, delen, Maar ook subscriben. hè? op de plaats in Brunsum, in Maastricht. Oh ja. Op X-Zorg. Ik Ik zit zie er nog in. wel eens. Deel eens op X. Nee, dat is een fascistenplatform. klas, Daar hebben we niks ja. mee te maken. Zeker, zeker. Niet dan levensbeschouwing, hè? Dus Oh dat ja, ik heb nou, allemaal dat past gehoord. op perfect in. Dat wordt het. En hebben we het, hè? Ja, nogmaals hartelijk dank. Geer ook veel plezier de komende vasteloven. Heb Maar je dat helemaal twijfel ik geen Goeie door. seconde over dat dat gaat lukken. En hopelijk tot de volgende keer. Insgelijks. Allee, Dankjewel hè. drop the Hoi, mic. hoi. Hoi.